idee, no? Oh, moise. Oh. Ja, mis dome, mi bida koranti. Iya, deste, luku koranti da ya, la sot sa ye shake up sa. Iya, mireka membeli. Ay, wat, mi sitak wel een soort zich relax en wel een stad Curaçao. Ja, op een sollicitatie, mijn ding. Ja, attackie na een lange tijd van zelfreflectie en groei, voel ik me eindelijk klaar om weer liefde in mijn leven toe te laten. Ja, hij is een geweldige vader, zegt hij, en hij heeft een 4-jarige zoon. Hij koestert ook de mooie momenten van het ouderschap. Ja, maar hij mist de warmte van een partner aan zijn zijde. Dus hier ben ik op zoek naar een vrijgezelle moeder. Wie ben je, wat die vrijgezel? Je bent moeder van 20 zonen, want wie weet van je in de smaak. Ja, het is niet geschoten, is toch altijd mis? Ja, we samen herinneringen gemaakt op Curaçao en dat I bikini, ik wou Mambo Beach, dus een Knepa Beach. Ja, of dus een Uraiwa koraalspek. Ja, jullie kunnen zoveel warme herinneringen maken. Genieten van de kleine dingen en bouwen aan een mooie toekomst hier op dat prachtige eiland. Dus Ascrivi ben jij die speciale vrouw die hij zoekt, dus weet ik, is zo speciaal. Dus weet ik dat ik moest vallen in de prijzen. Ja, lot, dit is zo in de lot.